Goeiedag, beste mensen. Voor wie nog even de prijzen wil weten van een busabonnement in Zeeuws-Vlaanderen, dan heb ik hier nog even een tabel die ik in de tijd ontvangen had. Dus een busabonnement in Zeeuws-Vlaanderen, dus een beetje om te reizen, zoals in België de lijn, dat kost je voor een volwassene een gemiddelde van €2667 per jaar. Het kan zijn dat die tarieven al misschien iets meer zijn, want dat tabel is niet zo recent. En voor kinderen vanaf 4 tot 11 jaar betaal je ook al €1600. Dus ja, in België betaal je €319. Wat krijg je voor dat geld? Zitten in een bus die 1 per uur is, en sommige bussen zijn 2 per uur. Bijvoorbeeld de bus 10 rijdt laatst om 18:02 uit Hulst. Die rijdt niet de zaterdag naar Hulst. Dus dat is het tarief om hier te reizen per jaar. Bon, die politiek kan ik helemaal niet goedkeuren, want er zijn minder en minder mensen in de bus, omdat deze onbetaalbaar is. Hier zie je het op de videobeelden. Ik zeg nog altijd, goedkopere tarieven zal meer reizigers aantrekken, maar blijkbaar begrijpen ze dat hier niet. Ze verhogen steeds de tarieven, waardoor dat reizen met de bus onbetaalbaar is. Dus nogmaals, deze tarieven zijn onbetaalbaar voor gezinnen, ook mensen met kinderen en zo verder. In België betaalt men die €300 per jaar, kan men onbeperkt reizen. Hier kan je ook kiezen voor een bepaalde regio, kies je voor een bepaalde zone, daarvan je verplicht in die zone te reizen, moet je betalen. Bijvoorbeeld van zone A naar zone B, maar mag je ook er niet buiten reizen. Dus hier de bus onbetaalbaar in Zeeuws-Vlaanderen.